Ja, de wenningverkeer die zit stevig in de lift. Dat is mooi nice, zo'n je ze kennen. Er kwamen in het tweede kwartaal van 2024 maar liefst 52.000 wenningen te keer. En dat is een record, zo'n 2008. En toch is er nog altijd een tekwart aan huizen. Nou, laten we waarom zijn op de wenningmerk in 2024. Maar is verste maaiwerker op dit moment. Theo Vos, goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, dat tikt een rare instelling. Hè? Ze volle huizen op de merk en toch een tekwart. Hoe kan dat? Ja, er zijn wel te weinig. Er komen te weinig huizen op het merk. Alleen als het overal just, in Friesland bijvoorbeeld, dan ben ik gewoon te weinig huizen om voor het aanbod wat er is. Ja. En dat is eigenlijk het grote probleem. Er is meer vraag als aanbod. Ja. En daar kun je als makelaar natuurlijk niks mee. Nee, daar kun je heel weinig mee. En de andere kant is het worst van. Als dit hier, ik ben juist, er binnen te weinig mensen die een hoers haalt, die een hoers zitje. Of te veel mensen die een hoers zitje. Beter die hoezen ik nog steeds stijgen. Ja, en we binnen dit hier al 12 ton bij we heen in Friesland. Ja. De huizen hebben nooit de duur best in deze provincie. Nee, nog nooit. En dat de andere kant is het worst van, als je het vergelijkt met landelijk. Dan is landelijk al boven de 4 ton. Ja. Dus is boven een heel miljoen gemiddeld in Nederland. Ja, dan valt Friesland in dat opzicht nog wel wat aan natuurlijk. Maar goed, je hebben het toch zeker als starter mij te zien, die keerprijzen. Want ik zie er wat achter te komen wat nou de reden voor is dat er zo min aanbod is. Het dat ik te maken met het feit dat mensen die te leeftijd binnen, die in een te grut hoes wijnje eigenlijk net trokstremen kennen. Ja, er wordt eigenlijk gewoon te weinig gebouwd voor de doelgroep die op dit moment ziekert. En dat probleem is net van al in de 2-3 jaar. En dit speelt op volle lange natuurlijk. En dat had er puur mee te maken dat er net een lange termijn idee west is. Om na te denken van wat gebeurt er op termijn. En hoe kunnen we daar speren. Ja. En dat is in essentie gewoon, er wordt gewoon te weinig gebouwd. Dat is in essentie gewoon het echte probleem. Ja, alle politieke partijen, ik in de campagne, de verkiezingscampagne, jij het hier die zeiden van ja, er moet bouwd worden. De kabinetten zeggen ze dat nou heel tijd. Bouwen. Maar dat gebeurt dus onvoldoende. Ja, de andere kant is het worst aan. En als we terugzoeken op dit hier, wenningen we nog steeds snel verkocht. Wenningen we nog steeds overboden. We zien wel een beetje een afvlakking in het hele verhaal. De prijzen stijgen nog steeds. Maar ja, als je er heel logisch naar zoekt, dan zul je wel dat de salarissen die stijgen net met de huizenprijzen. Ja, en op een gegeven moment komt er gewoon een eind aan. En dat zullen ik wel een beetje. Het wordt al een beetje. Ja, we komen een beetje in een normalere wereld gelukkig. Ja, maar het Kees is dat de prijzen op de wenningmarkt nog niet oespannend binnen? Ja, zeker. De prijzen is zeker oespannend. De andere kant is de worst van, ja, dat ga ik wel volle vaker in de TIDEX zijn. Met name de prijzen op het vlak van dat mensen vrij makkelijk kunnen instappen en dat het voor een protomeester bereikbaar is, een wenning. Ja, die prijzen die zitten helemaal, soms moeten de lijn terug. Dus daar zul je heel veel biedingen op. En dat bloed ik gewoon op, zal het uiteindelijk wel weer. Ja, je zult maar beginnen met op de wenningmerk. Je bent maar starter, dan ben je mooi de sigaren eigenlijk. Nog altijd. Ja, eigenlijk wel. Ja. En dat is mijn tip eigenlijk ik wil wezen van, ja, denk om die groep. Er binnen heel veel groepen. Met name mensen die natuurlijk 20, 30 of 40 jaar een wenning kocht hebben. Ja, die profiteren ervan. Ja. Maar de mensen die op dit moment moeten starten, ja, politiek jongen, aan de ene kant denk van ja, die mensen mij wel wat hopen worden. Want die zijn eigenlijk wel de dupe van ja, de huidige wenningmarkt. Ja. Het wachten is op een nieuw kabinet op een heel soort terreinen, maar zeker op dit vlak had het giet om die wenning, om de wenningmerk. Ja, dat is worst. Aan de andere kant is het worst. Wij zorgen ik nog heel veel kansen voor die mensen.
Het is gewoon net meer zo, je kan er net meer gewoon aanwatsen. Je moet er goed voorbereid wezen als je alleenstaand bent of je bent een starter op de wenningmerken. Bereid je gewoon heel goed voor. Weet wat je kan leren. Neem een adviseur in de hand die je helpt om het juiste bedrag en de juiste bieding te doen op een wenning. Dan ben je er echt allemaal kans. Ja. Het is echt wel zo. Je moet er wel heel goed voorbereid, want je er mee bezig bent. Ja, nou, dat valt een mooie opdracht voor 2026.